erin. Ja, welkom in het kiekhuis van Sjoukje en van Roelof. Ja. Het kiekhuis? Ja, het kiekhuis. Ja, en waarom denk je natuurlijk kiekhuis? Nou ja, kijk, wij vonden toen wij het museum openden, en dat was dus in 1988. En toen zeiden we, nou, museum. Hè? Ja, nou ja. En het is, wij wonen hier natuurlijk. Dus het is een huis. En er is van alles te bekijken. Kijk, je staat hier nou zeg maar, in een oude sigarenwinkel. Kijk, want we zijn eigenlijk van oorsprong Blikverzamelaars. ja, Dus we hebben heel soort van die grote blikken, lietse blikjes, van alles. Daar moest een merk op staan. Ja. Kijk, en nou, ik was een jaar of 17, 18 toen ik mijn eerste blik kocht. En nou, toen kreeg ik ook haast verkering. Dus, Nou ja, ik vond het ook allemaal leuk. Ja, ik ja vond maar het dat was allemaal natuurlijk leuk. wel een ijs. Daar heeft hij wel geluk mee, hè? Ja, was een ijs. Ja, was een dat ijs. kwam in de sollicitatie naar Dat voren. kwam in de sollicitatie even. Ja. Ze moest blik mooi vinden. Ja. Maar wat is dat dan? Blikken? Ja, wat doe je ermee? Ja, wat hij ermee? Ja, kijk, ik werkte ook op het postkantoor, dus ik had ook postzegels kunnen gaan verzamelen. Maar ja, blijkbaar vind ik daar niks aan. Ja, kijk, mijn eerste blik, hè, dat was van VS Pepermunt. En blijkbaar was ik zo aangegrepen door de mooie afbeeldingen erop. Ja. En de geschiedenis erachter, de verhalen erachter. Ja, dus ja. Dat is, Zo is het komen. Zo is het En, komen. en het is helemaal uit de hand lopen. Het is helemaal uit de hand lopen. Dat zullen we wel zien. Hier zijn we in de winkel onder het mom van hoeden, petten en damescorsetten. De sfeer van vroeger, dat vinden wij mooi. Wij vinden het ook altijd mooi, een beetje smoekjes. Het lucht net te grut, gewoon een beetje smoekjes. En vol, wij houden van de ruimte een beetje vol. Ja. Net dat hier en daar wat stiert. Kijk, en wij zijn natuurlijk gek op verhalen. Hè? Verhalen achter de dingen die we dus verzamelen. Maar kijk, de meesten die hier komen, die vertellen natuurlijk ook verhalen. Hè? En een van die mooie verhalen, ik heb hier toevallig een fotoboek liggen. En op een gegeven moment, je bladert wat erheen. En dan kom je op een gegeven moment jongens tegen en jurkjes. Nou, dan denk je, ja, waarom zullen die jongens nou jurkjes aan hebben? Nou, en dan op een gegeven moment kom je er dus achter dat dus die jongens nog niet zindelijk waren. Die plasten er nog in de broek. Dus daarom hadden ze dus jurkjes aan, want dit was gewoon praktisch. Maar ja, dan vertel je dat verhaal en dan op een gegeven moment komt er een. En die zei, er is een spreekwoord van der oer. En dat is, zo'n jong liedsen komt liedse Pieter in de broek. Nou, dat is, en dat vond ik zo leuk. Dus nu vertellen we eigenlijk altijd dat verhaal. Nou, kom maar verder, hè. Hier ben we dus in de kruidenierswinkel. Nou, dit was mijn eerste blik. Toen ik een jaar of 17, 18 was, dit was het eerste blik wat ik toen kocht. Daar is mij begonnen. Daar is het met begonnen. Nou ja, dit is dan nog een Lietse bakkerij. Want je had vroeger een bakker wennen in dit huis. En die bakte de ballen hier in deze ruimte. En nou, daar wonen we toch een beetje eer aan Dwan. Dus Dwan, daar hebben we hier een leuke Lietse bakkerij. Nou, als je gebak ophaalt, dan zit het mooi in een deus, in een karton deuzen. Maar vroeger kwam natuurlijk het gebak in houten kistjes. En bijvoorbeeld in dit soort kistjes. Maar hoe vaak ben je met meisje buiten? Nou, wij hebben wekelijks groepen. Dus wij zijn hier wel... Nou, dit is dag- en nachtwerk. Ja, Nou, dat is wat... Maar het is wel een soort werk. Het is wel... we zijn er wel altijd mee bezig. Het is haast een bedrijf. Ja. Wij doen het niet alleen. Hè. We hebben een stukje wat vrijwilligers. We zijn dan uiteindelijk mooi zien zuizen. Ja. Dit kennen we nou ook Dwan, omdat we dus net allebei net meer hoeven te werken. Wat hier nou het moment dat je hem toch van nou, we moeten er maar een soort museumke van maken? Wij kwamen hier te wenjen en toen kregen we ik BN. Maar ja, we gingen dus die blikken al keer verzamelen. Toen zijn we hier zo'n mooie ruimte. Toen zijn we zetten die blikken alle keer hier deel. En dit maatje we mooi en hebben mooi een ruimte gewoon voor uzelf, voor uw verzameling. En toen lieten wij het ik wel eens aan ISN. En die zeiden gewoon van, ja, maar je moet wat met Dwan. Ja, kijk, Dit moet je mooie mensen zien laten. Ja, en toen, want van
Nou ja, dat ga je straks nog zien. Het schoolregie, hè, wat we hebben. Nou, mijn vader en moeder die ook verzamelaars, dus die verzamelen dus alles van de schoolregie. Nou, mijn jongste broer die had een hele verzameling, want er was een nakomertie, die moest ook altijd met naar de markt toen mijn vader en moeder naar de markt gingen. Dus die moest nou teddyberen verzamelen. Ja. Dus toen we hier open gingen in 1988, toen hadden we dus een schoolregie, een verzameling teddyberen. En de kruidenierswinkel. Kruidenierswinkel in de Blikken. Ja. Ja, daar is het eigenlijk mee begonnen. Ja. Maar ja. Ja, het is uit de hand lopen. Het is wat uit de hand lopen. Het is uit de hand lopen. Zullen we verder? Zeker. En dit is ook altijd heel mooi, want als mensen hier komen, er komt direct allemaal herinnering boven, want iedereen is naar school geweest. Naar school geweest. Naar school geweest. Ga je met vieren zich terug doen naar je band? Nee. Ze zijn erin opgegroeid. En ze vindt het ook wel mooi en ze zijn ook wel trots op ons. Maar die passie die wij hebben, zeg maar... Je kent er net van leven. Nee. Dus je moet het naast je werk doen. Ja. Dus we hebben dus nou een stichting. En we hopen dat het bewaren blijven kan voor de toekomst. We hebben nog een stukje, dat is een museumwinkeltje. Ik doe dat altijd goed, is maar ben je het altijd eerst over wat je hem aankeepje willen of haar nou, willen? Het aankeepje, dat leed ik altijd, daar zeg ik altijd van, nou, dat moest zelf maar weten. Als je denkt dat we het hem moeten, dan moest dat maar keepje, dat maakt het mij niks uit. Nee. Maar ja, inrichtingen zouden doen we gewoon samen. En wij kennen dat uiteindelijk wel mooi met vinden. Ja, we kunnen wel aardig eens, ja. De rondleiding, als we een grote groep hebben, zeg maar, dan doen we elk ons groepje. Dan doen we de groep door de midden en dan... Dus dan doen we het net altijd met z'n tweeën. Nee, dat doen we niet met z'n tweeën. Nee, dus dit weer wel een heel speciale... Dit is wel heel speciaal. Dit was een speciale aflevering, ja.